Hey allemaal, ik ben Lotte van Lotte Loves Beauty. Misschien kennen jullie me wel, misschien ook niet. Maar ik vervang Masha de komende 4 weken hier op FAM. Maar wees niet bang, ze komt ook weer terug. En ik ga jullie vandaag mijn top 5 zomerse make-up producten laten zien. Oh ja, en alle producten die ik zo meteen aan jullie ga laten zien, die heb ik vandaag ook gebruikt op mijn gezicht. Dus dan kan je meteen zien hoe ze eruit zien eenmaal aangebracht op het gezicht. Het eerste product is een waterproof mascara. Dit is er eentje van L'Oreal, de Mega Volume Collageen 24 uur. Waterproof mascara dus. Normaal gesproken hou ik niet van waterproof mascara, omdat het je wimpers zo droog en brokkelig maakt. Maar in de zomer, vooral als ik naar de zee of naar het zwembad ga, dan draag ik wel graag waterproof mascara. En deze vind ik heel erg fijn. Hij heeft een hele dikke borstel. En wat ik hier fijn aan vind is dat hij lekker snel werkt. Je hoeft echt niet 3 lagen aan te brengen voordat je pas resultaat ziet. Eigenlijk zie je gewoon meteen na het eerste laagje al resultaat. En hij is natuurlijk waterproof en hij vlekt dus niet. En dat vind ik heel erg fijn. Mijn tweede favoriet is een gekleurd oogpotlood. Ik draag in de zomer heel graag een gekleurd lijntje onder het oog. Zodat ik net wat meer kleur in mijn gezicht heb aangebracht zonder dat ik helemaal met opschaduw en zo aan de slag moet. Dus een gekleurd lijntje onder het oog is een hele snelle, makkelijke manier om wat kleur aan je make-up toe te voegen. Dit is een van mijn favorieten. Dit is een oogpotlood van Gouache. En hij heet 018 I See You. En het is een hele mooie zeegroene kleur. Met glittertjes erin. En ik vind dit potlood fijn omdat hij heel erg romig is. Dus hij brengt makkelijk aan. En hij is ook nog eens waterproof. Dus als hij er eenmaal op zit, dan gaat hij ook niet meer vlekken. En dan blijft hij gewoon de hele dag mooi zitten onder het oog. Volgende favoriet is een blush van MAC. Dit is de kleur Melba. En deze heb ik nog niet zo lang, maar het is nu echt al een favoriet. Het is een hele mooie, warme, roestachtige persietint. Echt heel erg warm van kleur. En er zitten geen glittertjes in. Het is gewoon een matte blush. Ja, deze geeft gewoon net een warm blosje aan de wangen zonder heel opvallend te zijn, doordat hij dus ook mat is. Dus ja, dit vind ik echt wel. Dit is wel een van mijn mooiste blushes voor op dit moment in de zomer. Ik wil natuurlijk wel iets van glitter in mijn gezicht, dus daar gebruik ik dan graag een highlighter voor. En deze vind ik heel erg mooi. Dit is Gotta Glow van Elf, een hele bekende. En die ziet er zo uit. Het is een witgouden highlighter met dus ook witgouden glittertjes. Die staat ook heel erg mooi bij Melba van MAC, die ik net al liet zien. En deze geeft gewoon een hele mooie glans aan het gezicht. Wederom zonder te opvallend te zijn. Dus deze draag ik ook heel erg graag. Gotta Glow vind ik ook heel erg mooi voor in de binnenste ooghoek. Dat heb ik vandaag ook gedaan. En ja, dan ligt hij ook meteen de ogen op. En dat matcht dan ook nog eens mooi met je jukbeenderen. Dus dit is ook nog eens een multifunctioneel product. En ik vind hem heel erg mooi. Tot slot een favoriet lipproduct van mij. Dat is dit product van Catrice. Het is de Made to Stay Smoothing Lip Polish. En deze is in de kleur 030 Strawberry Secret. En dit is een soort van vloeibare lipstick. Daar komt het eigenlijk op neer. Het heeft wel een lipgloss applicator en het voelt ook als een lipgloss. Maar ze hebben de pigmentatie van een lipstick. En ze blijven ook net zo lang zitten als een lipstick. Ze stenen je lippen als het ware. Dus ook echt een zomer waterproof idee eigenlijk. Ik heb er meerdere van, maar vooral deze kleur vind ik heel erg mooi. Omdat het zo'n zacht, vrolijk persiekleurtje is. En dat was mijn top 5 zomerse make-up producten. Ik hoop dat jullie het leuk vonden om te zien. Heel erg bedankt voor het kijken en tot volgende week vrijdag. Doei!